Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Vanochtend rond 5:00 hebben onbekenden een geldautomaat van RBC in Santa Rosa opgeblazen. Het is nog niet duidelijk of het de dieven is gelukt om er met het geld vandoor te gaan. De pinautomaat is wel flink verwoest. De politie onderzoekt de zaak. In de buurt zou een uitgebrande auto zijn gevonden die is gebruikt door de criminelen. Een 30-jarige Curaçaoenaar met de initialen ERC is naar Nederland gebracht onder zware veiligheidsvoorwaarden. Hij wordt daar verder vastgehouden. C is op 2 augustus opgepakt en hij wordt verdacht van het betalen en organiseren van een moord die heeft plaatsgevonden op 7 april in Weto. Daarbij kwamen 2 mensen om het leven. Behalve voor de moord wordt C ook nog verdacht van de behandeling en bedreiging van zijn partner. Dat zou in maart hebben plaatsgevonden aan de Tobagoweg. Ook vandaag gaat een deel van de gevangenisbewaarders niet aan het werk. Ze zetten een vergadering voort die gisteren is begonnen met vakbond APVO. De gevangenisbewaarders hebben verschillende punten waarover ze ontevreden zijn. Zo vinden ze onder meer dat de directie van de gevangenis niet haar afspraken nakomt wat betreft een prikklok, verandering in het rooster, problemen rond de groeistrategie, het hoofdlijnenakkoord en staat er nog een indexering van 3% op de agenda. Het is onduidelijk hoe lang de vergadering vandaag zal duren. De 79-jarige oud-directeur van de Girobank, Eric Garcia, is niet in goede gezondheid. Dat zegt zijn advocaat Ornelio Kid Martina. Zoals bekend zit Garcia een gevangenisstraf uit van 4 jaar. Hij heeft onder meer problemen aan zijn hart en ook zou hij een dieet moeten volgen, maar daar werkt de gevangenis volgens hem niet aan mee. Volgens Martina moet Garcia naar huis. Het Openbaar Ministerie is daar echter niet mee eens. Gisteren tijdens een zitting hierover heeft het gemeenschappelijk hof aan het Openbaar Ministerie 14 dagen de tijd gegeven om verschillende vragen over de zaak te beantwoorden. Daarna gaat de zaak verder. Tijdens een persconferentie van minister van Onderwijs Merlin Alcalá-Wallé werd gisteren duidelijk dat VEFIC daadwerkelijk is opgeheven. Maar de opvolging van de vakschool verloopt niet voorspoedig, want dat zou moeten gebeuren in de SPO-dependance Brievengat. Maar de overgang van docenten van VEFIC naar deze nieuwe dependance is nog niet klaar. Vandaar dat de leerlingen van de VEFIC, die nu in Brievengat les gaan volgen, nog even moeten wachten. Pas in september hoopt de minister dat het onderwijs van start kan gaan. Donovan Antonia tekende gisteren een contract met de Cincinnati Reds. En daarmee heeft hij een mooi contract op zak met dit Amerikaanse professionele honkbalteam. Vorige maand tekende Ray Jackson Cherino ook voor de Reds. En in totaal hebben nu 3 spelers van de Curaçaose Senior League, nadat ze wereldkampioen zijn geworden dit jaar, een contract getekend met een professioneel Amerikaans team. Het is zover. Volgend jaar vindt de 50ste editie plaats van het Toema Festival. En gisteren maakte de organisatie AMAC de data bekend waarop het volgend jaar wordt gehouden. De voorrondes zijn op 27, 28 en 29 januari en de grote finale vindt plaats op 31 januari 2020. AMAC hoopt dat er wederom weer veel belangstelling is voor het festival en dat er zeker 65 kandidaten zich zullen inschrijven voor deze jubileumeditie. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.